vind het ontzettend leuk dat je gewoon gekomen bent. Ik heb ook enorm veel plezier gehad in het organiseren van dit. En ik wil er ook heel graag snel mee beginnen, maar we moeten eerst het serieus gaan doen. Want het is namelijk zo dat we in aanloop naar deze avond op Facebook een wedstrijd hebben gehouden, de Harry Potter Kalkblad Quiz. En daar hebben jullie zich voor ingespannen om daar een goed antwoord te geven op de vragen die we stelden. Dus ik vind ook dat we even heel serieus de trekking van de winnaar moeten gaan doen. En dat ga ik niet zelf doen, daar heb ik jullie voor uitgenodigd. Van het ministerie van Toverkunst heb ik hier meneer Louis Bazeleer. Dat zeg ik. En van de provincie Limburg heb ik hier meneer de gouverneur Theo Bovens. En die gaan dat samen doen. We hebben een loodpot, een echte mini-vuurbeker. Een paar honderdje uit magisch vuurwerk. Er zit zelfs een kelderwerk in. Ja, dat doen we dan. Oké. Ja. Ze ruiken alsof ze een paar honderd jaar oud zijn. De pot of de leutje? Kent u het ook? Is dat jij of is dat? Eens even kijken. Shani Bergmans. Ja. Gabi Bergmans. Gabi. De eerste voorlezer is meneer de gouverneur. Die heeft het Maastrichts dialect, wou ik bijna zeggen, maar de vertaler Phil Dumoulin die heeft mij echt op het hart gedrukt dat het Maastrichts een taal is. Dus ik durf dat ook niet anders meer te noemen. En daar ga je een stukje voorlezen uit deel 6, waarin de minister van Toverkunst op bezoek komt bij de prime minister van Engeland. De lui die denken dat Dreuzel, of dat vuur komt niet vuur. Dreuzel heeft in het Maastricht Peumus. Peume en Peumus, als het voor de meervoud is. Dat is dezelfde tekst, dat zie je wel. Ja. Ik, stamelde de premier. Juist daardoor had hij het smoor in en Schajem op visite kwam. Hij was per slot van rekening premier en vond het niet plezierig om wie een snotser in een hoek te worden gezet. Maar zo was het vanaf zijn allereerste treffen met Gajem op zijn allereerste avond als premier wel gegaan. Hij rappeleerde het zich wie de dag van gisteren en wist tot hem dat aan zijn doet zou blijven achtervolgen. Hij had in dat tijd gans alleen in diezelfde kamer gestaan en genoten van de overwinning die hij behaald had na al die jaren van druim en gekonkelde voes. Opeens had achter hem iemand gehoors. Just wie nu. En wie er zich omdraaide, had dat lelijk klein portret tegen hem gepraat. En aangekondigd tot de minister van Toverkunst ieder moment kost arriveren om zich te presenteren. Vanzelfsprekend had hij gedacht tot de lange campagne en de zenuwees van de verkiezingen hem niet in de Kauklea-wagon zitten. Hij had zich kapot verschrikt wie op in zijn portret tegen hem wou gaan praten. Maar dat was maar kattendrek in vergelijking met de consternatie die hij metmaakte wie iemand die beweerde dat hij een tovenaar was, wie het duvelke uit de duske uit de show gesprongen was en hem een hand gegeven had. Hij had geen woord kunnen uitbrengen onder het vriendelijk pruitje van Gajem. Het was een lastige opdracht, zag Gajem, die alles inhield van regels over verantwoord bessemsteelgebruik tot het in de hand houden van de drakenpopulatie. De premier appelleerde zich nog goed dat hij zich na die uitspraak even aan zijn bureau had moeten vasthouden. En daarna had Gajem, de premier, die nog altijd geen woord kon uitbrengen, vaaierlijk op zijn shower geklopt. Maak dich geen zorg, had hij gezegd. De kans is goed dat je mij nooit meer zult zien. Ik val u alleen lastig als bij ons echt het ergs gebeurde. En wie er dat zag, had de premier eindelijk zijn stem teruggevonden. Dus dit is geen grapje. Zijn laatste vertwijfelende hoop was vervlogen.
Nee, had Gaaier voortdurend gezegd. Nee, ik ben bang van niet. Kijk maar. En dan had het theetestje van de premier in een korenwolf veranderd. Ik kan je niet zomaar weg laten lopen zonder klein cadeautje. Dus ik geef het u onverpakt. Dan kunnen de tindelen zien wat de andere voorlezers krijgen. Dus dat is een streeksluister ook en Basje. Dankjewel. Dankjewel. Dat is die.